ZVL. Omroep ZVL. De verbouwing van de hallen in Axel is klaar en dus staat er een feestelijke opening op het programma. Wij gaan uiteraard een kijkje nemen. Komt u mee? De heropening trok flink wat publiek. Daarbij waren uiteraard voldoende gezelschapsspellen aanwezig en mocht de klassieke bingo natuurlijk niet ontbreken. Voor de voorzitter een dag als nooit tevoren. Heel trots, want hoe vaak maakt hij dit mee als voorzitter? Nooit. Aan deze opening is uiteraard een lange periode vooraf gegaan. Deze tijd is goed gebruikt om er zeker van te zijn dat alle gebruikers tevreden zijn over de nieuwe invulling van de hallen. Ja, we hebben als bestuur heel veel met alle huurders, gebruikers gesproken en zijn daarna eigenlijk pas gaan verbouwen. Ja, dat is eigenlijk ook misschien wel het geheim voor het toekomstige succes. Dat denk ik. En een ander geheim wat voor het succes is, we hebben gebruik gemaakt van plaatselijke mensen. Hè? Dus de architect die dit gebouw al in de tijd gebouwd heeft, die heeft dit belangeloos uitgebreid. Met de heropening van de hallen komt er een definitief einde aan het gebruik van het Gregoriuscentrum. Een geliefd buurtcentrum voor veel inwoners van Axel en ook voor deze josoude campers. Ik heb hele leuke herinneringen aan het Gregoriuscentrum, maar ik denk dat het toekomstperspectief nog beter is. Die toekomst begint vandaag voor een groot aantal huurders en gebruikers. Eigenlijk te veel om op te noemen. De belangrijkste huurder is ANZ. ANZ is dus voor eigenlijk wat vroeger het gecoördineerd ouderenwerk was. Dus we hebben hier elke middag open huis en er kan iedereen komen, zoveel als ze willen, om te komen een kop koffie drinken, kletsen, sjoelen, kaarten, biljarten, het maakt niet uit. En er zijn ook verschillende clubs, zoals de biljartvereniging, zoals de muziekvereniging Hosanna, die hier ook gebruik maken. We hebben een stuk of 20 clubs. Een van die clubs is muziekvereniging Hosanna. Zeker. Ja, we moeten nog een beetje aan het geluid wennen natuurlijk. Het is nog niet helemaal aangekleed. Maar op zich, het geluid valt niet tegen. Dit komt wellicht ook wel omdat de leden van de vereniging echt iets te zeggen hebben gehad over het ontwerp. Er zijn natuurlijk wel het programma van eisen opgesteld. En daar is zoveel mogelijk rekening mee gehouden. Ja, waar ging het dan in het geval van de muziekvereniging bijvoorbeeld om? Nou, de ruimte. Kijk, we hebben ook in het Gregorius hadden we een eigen stek daar in het gebouw, zeg maar. En dan konden we 24/7 konden we daarover beschikken. En hier moeten we rekening houden met meer mensen die hier gebruik van maken.